aanloop naar de Vierdaagse zijn er een aantal grote evenementen in Nijmegen. De Special Olympics is daar een goed voorbeeld van. Drumfanfare Michael deed mee aan de openingsceremonie. En zo'n evenement in een vol Goffertstadion, dat is bijna net zo speciaal als de 100ste Vierdaagse. Vera, het is nou lekker rustig. Ja. We zijn even naar buiten gelopen. Ja. We zijn sowieso buiten begonnen en nu zitten we binnen. Klopt, ja. Wat een gedoe. Ja, dat is inderdaad een gedoe, ja. Waarom? Ja, we hebben net buiten gerepeteerd op het sportveld hier in de buurt. Mm. Omdat we vrijdag meedoen aan de Special Olympics, de opening. En dus daar hebben we samen met een andere vereniging, namelijk Slagwerkgroep Neerbos-Oost, hebben we samen even het loopje bedacht en wat we gaan doen daar. Oh, wat gaaf, want jullie doen echt mee aan de openingsceremonie. Klopt, ja. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Wordt het een soort Olympische Spelen-achtige binnenkomst? Met verschillende, niet met verschillende landen natuurlijk, maar nee. Hoe zit dat? We beginnen in de catacomben van het stadion. Ja. Daar doen we de Olympic Fanfare. En dan lopen we een rondje door het hele stadion. En achter ons komen dan alle Special Olympics spelers. Ja. Nou, achter mij staat een fanfare. Dus niet één, maar twee fanfares onder begeleiding. Jeroen, kijk even naar die strakke gezichten. Kijk even goed. Dit is Roland Cobé. Zo. Nou, heeft nog geen relatie. En zijn gezicht te zien duurt ook nog eventjes. We gaan beginnen, want drum van varen. Michael gaat de bonte stoet met sporters muzikaal begeleiden. Ron, haal die handrem eraf. Ja, kom eens aan. Yeehoe. Ja. Kijk eens. Je ziet dat ze in bloedvorm zijn. Ze hebben net allemaal de dopingcontrole gehad. Dat u dat ook weet. Eerlijke spelen. Stel en sprong, dat zijn de volgende in het rood. Welkom bij de Special Olympics. En dan daarna natuurlijk nog de Vierdaagse. Ja, klopt. Dus het is best een spannende periode. Ja, klopt. We hebben veel publiek. Proberen op deze manier ons natuurlijk ook zelf te laten zien aan Nijmegen. Ja, hoe ga je daar als drumfanfare mee om dan? Moet je dan heel veel oefenen? We zijn veel laatste tijd buiten geweest, dus veel geoefend met lopen, daar zijn we natuurlijk ook bij geweest. En verder natuurlijk ook wat je nou achter ons hoort. Ja. Veel binnen repeteren, nummers dat die echt goed erin zitten, dat je echt iets moois kan neerzetten. Dus dit zijn ze, Bert? Dit zijn ze. De pakken? De uniformen. De uniformen? Ja. Oké. Okay. Ja. Is dat heel speciaal? Is dat iets wat echt uniek voor jullie vereniging is? In principe heeft elke fanfare, drumfanfare, elk lopend korps heeft een uniform. Ja. De ene is wat mooier dan de ander. Het is gelijk een van onze grootste zorgen, zeg maar, want de dingen zijn stikduur. Ja, dat was eigenlijk mijn volgende vraag. Wat kost zo'n pak? Een uniform? Nou, je moet rekenen tussen de 700 en 1000 euro. Zo. En dan wordt het allemaal op maat gemaakt en... Wij hebben het dan over een jas? We hebben het over een jas. Wil je hem eens zien? Ja. Kijk. Even kijken. Deze past jou wel. Okay. Dingetjes. Ja. Zo. We hebben een uniform jas. Ja. Deze is met onderscheiding toevallig ook nog. Dus die past bij mij. Dat komt helemaal. Wat is de onderscheiding, deze? Ja. Dat is van een lid die is 25 jaar bij de KNFM of KNMO geweest. Dus die is 25 jaar lang lid geweest van deze fanfare. Dan krijg je zo'n geweldig ding. Heb jij die ook al? Dus wil je de broek ook aan? Of? Nee. Niet? Nou. Hang ik hem terug. Misschien moeten we dat... Nee. En heb jij... Waar is die van jou dan? Even kijken. Twee. Dat ben ik. Kijk. Zullen we ze aantrekken? Zullen? Zullen we dat een beetje à la playback show? Dat we dan springen en dat we ze dan aan hebben? Of misschien moeten we zakken? Gaan we zakken. Oké. Wacht even, dan moet ik hem even... Want er zitten allemaal haakjes aan. Ja, maar dat gaat magisch dan, hè, Bert? Oh ja. Doe dan... Ja. 1, 2, 3. Zo, daar zijn we. Staat je goed? Ja, het staat jou ook best aardig. We hadden een maatje groter moeten pakken dan. Ja, wat zou ik zeggen. En dan moet je heel, heel erg precies dat kettingje zo en dan het dingetje naar beneden. Want daar zijn allemaal regels voor. Allemaal regels voor. En hoe heet zo'n helm? Zo'n helm heet een piekelhaube. Ja. Dat heeft te maken met de piek die er bovenop zit. Ja. En in het verleden werden wij ook altijd bij wedstrijden aangekondigd als de piekelhaube naar Nijmegen. Daar zijn we dolblij mee. En in het verleden liep je op de vrijdagmiddag ook nog wel mee. Mm-hmm. Dan waren er dus mensen die liepen dan mee tot aan
Groesbeek. En dan gingen ze snel het uniform aan en dan nog even een stukje spelen? Ja, vanaf de McDonald's in... In Malden? In Malden, ja. Oh, dat is een uitdaging. Dus, de laatste 6, 7 kilometer is dat. En is dat dan... Heb je dat zelf wel eens gedaan ook? Ja, ja. En is dat dan het moeilijkste stuk of het makkelijkste stuk van de dag? Voor de wandelaars is dat het makkelijkste stuk van de dag. Ja. Omdat die... ik heb zelf nooit de Vierdaagse helemaal gelopen. Maar ik hoor altijd van mensen dat ze daar... op de wolken lopen, zeg maar. Of dat het publiek ze naar binnen, naar binnen loodst. Voor ons begint het pas in Malden. En wij lopen op kisten met drie laags zwarte wolle pakken aan. Ja. En als het dan 30, 35 graden is, dan... Ik vind het nu al best wel warm. Ja, hè? Ja. Ja. Dat is helemaal... Dus dan wordt het helemaal warm. Ja, dan drijf je ongeveer je pak uit aan het einde. Ja. Maar ja, je moet dat natuurlijk wel blijven dragen, want het hoort erbij. Ja, ja. En er is niemand die ooit gezegd heeft, weet je wat, we gaan gewoon lekker in een linnen blouse. Nou, dat doen we met concerten wel, maar nee, lopend is het, discipline is belangrijk voor zo'n korps. Dus. Ja, en wanneer wordt dat echt zo'n feest? Wanneer ben jij echt super blij? Als wij bijvoorbeeld op concours gaan en daar een eerste prijs winnen, of we hebben een Nederlands kampioenschap of een wereldkampioenschap en je haalt daar echt goede punten, je gaat met een gouden plak naar huis, dan... We hebben sowieso een bus vol met coolboxen, zeg maar, ja. die halverwege leeg zijn. En dan, dus je gaat wel voor de prijzen? Ja. Maar bij de vlaggenparade kun je geen prijzen winnen? Nee, dat klopt. Dus wanneer ben je dan bij de vlaggenparade echt helemaal blij? Als het publiek langs de kant enthousiast is. En als de lopers bij de wedrennen naar je toe komen voor een schouderklopje. En fijn dat jullie erbij waren, mm-hmm. dan ben ik tevreden. Ja, precies. Maar heb je wel je jas uit, hoop ik, of niet? Tegen die tijd wel. Oh, ja. Oké, dankjewel. Bert, mogen ze uit? Ja, ze mogen uit. Is dat dan ook nog een soort van... mijn haar is niks meer van hun. Is dat dan ook nog een soort protocol voor dat het op een bepaalde manier aan en uit moet en zo? Of dat, Nee, of het is... je moet... als je je jas aan hebt, dan moeten alle knopen dicht. Ja? Dus zo rondlopen, dat mag niet. Nee, daar word je gelijk op aangesproken. Ja. En op het moment dat wij de jas uit hebben, normaal gesproken met optredens, hebben we daar een shirt onder van de fanfare ook. Oh ja, dus je blijft wel reclame maken. Je blijft wel reclame maken, daar staan de sponsoren aan de kop en zo. Kijk. Dat is wel aardig. Dat is over nagedacht. Duidelijk. Nou, ik vind het ook leuk om hem even aan te hebben, maar ik vind het misschien nog wel leuker dat hij uitkomt.